Cognitieve training kan onder andere benut worden voor het verbeteren van het reactievermogen van sporters. Maar kan ook benut worden voor eventuele klachten met betrekking tot dyslexie. Ik heb een aantal oud-studiegenoten van vroeger en die willen graag naar Zuid-Limburg. En dan verwijs ik hun altijd naar Super Gastvrij. Hierop vind je een aantal mooie arrangementen en het mooie is, je kunt direct boeken. We staan hier in de wijngaard van Peter Peltzer uit IJs. En Peter is bezig om te komen tot een hele gezonde bodem, zodat er minder bestrijdingsmiddelen in de toekomst gebruikt hoeven te worden. Ja, al die ideeën die hebben natuurlijk een impuls gekregen door de versnellingstafels. Dankzij de versnellingstafels hebben wij een product ontwikkeld wat zich richt op de arbeidsmarkt. En dat product heet Limburg Fit en het richt zich op de werkzoekende Limburger die fit wil worden, fysiek, maar ook fit wil worden als het gaat om het type werk wat ze willen doen. Wij zoeken gemeentes die ons willen helpen om de niet werkende mens aan een job te helpen. Het gaat goed met Super Gastvrij. Het aantal arbeidsplaatsen, zowel bij onszelf als bij de deelnemende ondernemingen, neemt nog steeds toe. En ook onze omzetgroei van bijna 300% ten opzichte van het vorig jaar is heel verrassend. Dankzij de versnellingstafel is een team van Free Soil geformeerd. Wat beoogt dat we gezonde levende bodems krijgen. Levende bodems die resulteren in mooie wijnen, maar ook in gezond voedsel. De Limburgse versnellingstafels zorgen ervoor dat innovatieve ideeën van ondernemers ook echt een succes worden. En daarom vinden wij het zo van belang dat de gemeente dit project financieel ondersteunt. Ik ben trots op de resultaten die bereikt zijn met de versnellingstafels. En ik hoop dan ook dat alle gemeenten dit blijven ondersteunen in de toekomst.